Breda Nu. Je weet het meteen. Traditiegetrouw hield NAC ook dit jaar weer een open dag bij de start van het seizoen. Ruim 10.000 supporters kwamen naar het Radverlegstadion om spelers en staf te ontmoeten en een nieuw wedstrijdshirt te laten bedrukken. Onze gewaardeerde radiocollega Sander, ook op de open dag. Hoe bevalt jou de open dag op het moment? Ja, ik moet zeggen, wij zitten grotendeels binnen hier. We zitten hier met de radiostudio van 076 Radio natuurlijk om ons een stukje te promoten. Rondom de wedstrijden die van NAC voor zowel Breda Nu als bij 076 Radio uitgezonden gaan worden. Meer naamsbekendheid, dus we zitten wat meer binnen. Maar het kleine rondje wat ik uiteindelijk heb mogen maken, ja, dan moet ik zeggen, het is gezellig druk. De sfeer zit er goed in. Men is blij dat we weer in de Eredivisie zitten. En vinden het ook erg prettig dat het contact met de spelers en met alle andere zaken die rondom NAC spelen, dat dat zo klein is, dat mensen ze kunnen benaderen, dat ze het bij wijze van spreken kunnen aanraken. Dus dat is erg positief. Wat maakt de overdag zo leuk voor jou? Ik weet niet, ik denk gewoon de sfeer. Ja, inmiddels is het water ingegaan, waarom vader niet? Ja, maar denk je zelf, heb je het gevoeld? Nee, nog niet. Nou dan. Wat denkt u van NAC dit seizoen? Nou, zoals de eerste wedstrijd eruit zag, hoop ik wat we erin blijven. Wat vind je nou het leukste op de open dag? De waterglijbaan of? De waterglijbaan, denk ik. Ga je zelf ook vaak naar NAC toe? Ja. Heb je een seizoenkaart? Nee. Ja, dit is voor mij nou het vijfde seizoen dat ik seizoenskaart heb. Seizoenskaart B-side via vrienden van mij uiteindelijk. En elke wedstrijd die ik kan gaan buiten de thuiswedstrijden, die ga ik. Afgelopen seizoen ook. Meegeweest naar de belangrijkste wedstrijd van het seizoen, Nijmegen uit. Promotie, super wedstrijd in Nijmegen gehad. Nog een mooi feestje achteraf op P5. Ja, dat was gewoon voor de normale NAC-sport gewoon de dag van het leven, zeg maar. We zijn hier nou bij de bedrukking van de NAC-shirtjes. Wat is de meest gewilde naam? Ja, dat is toch wel echt Manu Garcia. Ja, met nummer 19. Ik zie enorm veel voorbij komen. Ik zie dat je gesminkt wordt. Wat ga je erop laten zetten? Een tijger. Waarom een tijger? Omdat ik de koe vind. Wat verwacht je voor de rest van dit seizoen? Ik denk alleen maar dat het alleen maar beter wordt. Ja, dat is niet zo moeilijk na 4-1, maar... Nee, maar nou staan ze weer met beide benen op de grond en toch moet er geknokt worden, weet je wel. En dat weten ze nou. Hé, hey, jullie zijn klaar? Ja. Wat zien jullie er mooi uit? Ja. Jullie zijn net zusjes, maar dat waren jullie niet, hoorde ik al eerder. Nee. Hoef je niet te optreden vandaag? Nee, vandaag niet inderdaad. Vandaag een ontspannen dagje NAC. Ja, inderdaad. Ik was gisteren ook geweest, dus na gisteren een beetje ontspanning kan wel. Ja, ze hebben beide benen op de grond gezet, denk ik. Wat verwacht je er voor de rest van dit seizoen? Ja, ik verwacht sowieso wel dat we erin blijven. We hebben nu een beetje een valse start, maar op zich tegen Vitesse mag je verliezen. Maar ik denk het eerste duel tegen Sparta over 2 weken, dat is echt een uitdaging. Dat is een directe concurrent en daar moet je eigenlijk gewoon van winnen. Hopelijk vonden jullie de open dag fantastisch. En wij wensen jullie een fijn nieuw seizoen. Ja, jongens! Ja, heel goed. Breda Nu. Je weet het meteen.